Er is 1 ruit gesneuveld, dat is 1 te veel. Dus we zoeken de dader en die zal het ook weten. Er zijn ook hier en daar wat mensen met vuurwerk aangehouden, ook buiten het stadion. Die zijn ook stom, want die mogen het stadion niet meer in. Dus mensen zijn gewaarschuwd, we houden het allemaal goed in de gaten. Ik ben heel dankbaar voor wat de politie heeft gedaan, de stadstoezichthouders en ja, alle andere betrokkenen. Maar het is prima gelopen. Ja, hoeveel politie had er Joert eigenlijk West? Ja, het is 180, 190. Dat is hartstikke veel. Tegelijkertijd, dit is ook nodig. Veel minder dan de vorige wedstrijd. Want ja, wat dat gaat het nu, leren we het steeds beter. En we hebben voortreffelijk samengewerkt met Heerenveen. Ja, want vorige keer weer er wat kritiek van jouw collega Burgemeester van der Zwant van Heerenveen. Die zei, wij moeten als Oerwagie altijd al hier nog wel als dit al hier nog wel mogelijk is, zou volle politie inzetten op één voetbalwedstrijd. Hij je met ten opzichte van Heerenveen dus reduceert het aantal manschappen? We hebben minder gedaan, maar dat kon ook omdat er toen moesten natuurlijk 1200 mensen van Leeuwarden naar Heerenveen. Nu konden er maar 400 hier. Dat is altijd zo. Dus dat maakt het eenvoudiger, maar we leren ook steeds beter. En het is natuurlijk heel beladen, 13 jaar lang niet geweest in Heerenveen en ook niet hier. Dus dan heb ik liever voorzorg, iets te veel mensen dan te weinig. En we doen het volgende keer weer als het moet, want het feest moet overheersen. Het is een familiefeest en met zo de overwinning. Ja, dat helpt je misschien wel, dat Cambuur wint, want daarmee binnen de fans meer als tevreden stelt. En zullen ze net zo gauw rare dingen uit, Harry? Dat helpt altijd en vooral de manier waarop ze gespeeld hebben. Ook vorige wedstrijden tegen andere clubs zijn we trots op Cambuur. Maar het is een sportieve strijd, ook op het veld geweest. En dat is voor allebei de clubs een compliment waard.